Het is wat een lugubere rond. Ja, dit zul je net alle dagen. Maar dit is dus een van mijn hobby's. Ja, waar ik heen kom en wat ik bijzonder vind, dat neem ik mee. En dat is ook wat erbij ook. Ik maak het graag om mensen zien. Dit is een normale bonken. En deze, daar met al je losse splinters zitten nog in. Maar die ziet weer op van de groeit. Maar mijn wollen neigen bericht ertussen. Hier is die had de weide geïnteresseerd om een poort heen. En die achterpoort die week. Ik helemaal hier bereiken, maar datzelfde geval. Deze bij de bokken, die hebben mij wel in gevecht geweest. En de geweien beneden wilden rekken. Nou, zo heb ik die ook al. De meeste van deze beesten heb je ook kent? Een hele brood heb ik kent, ja. En alles wat bijzonder weer. Daar wie ik behoorlijk op gespitst als ik in zo'n... Waarom? Want dan kon je ze weer een verzameling volgen? Ja, maar dan hikken we weer bijzonders. Hè? Ja, Maar hoop je dan dat ze daarheen? Of? Nee. Als ze hierheen komen, als ik ze schof mist hier, dan ben ik te zitten. Want dan zei ik, ja, dan moet ik het toch even omdenken dat ik weer vinden kan. Nou, en dan je er mij. Ja, en dan komen ze in dit hakje? Ja, dan komen ze hier te plak. Ja. Als een trofee te hingen? Ja. Nou, ik vind voor mezelf, zo, want als tu San hast, dat hij toch een Iers 4 of 5 met 3 poorten leeft had. Wat zo'n spul overleven kan. Nou, dat is toch heel wat. Ik kan ervan genieten. Als hier een hele rits ribben, die rikklap van de auto gewoon. Die al je steken werd. Maar je zit al je boven de onderkant groeit. Nou, dat is toch fantastisch. Maar had je dan een beest vinden? Hoe gaat het dan? Dan steer je maar een grote smaal. Ik hou er een van de verzameling of? Nee, sorry, die idee en wat roerbloed kan ik bij mij nemen. Dat kan ik gebruiken. Ik vind het wel heel mooi om zoiets te vinden. Ja. Maar dat is toch wel heel wat. Nou, je staat er net bij te gewoon. Nee. Het is gewoon het leven. Hè? Jo, zit er wel haast vol of net? Ja. Nou is je hier eigenlijk nog een beetje rond, hè? Oké. Daar kan nog een beetje bij. Er kunnen wel dingen in wat dat betreft. Ja. Nou, als je hier... Daar ben ik in de kamer heb ik een tafelspoort. Nou, hier heb ik weer in. Ik maak ze nog een tafel, die wordt een beetje lichter dan in de kamer. Nou, en zie ik al dat hout. Dan zie ik op. Nou, je verschillende... Daar wordt een tafel van maken en die komt aan in de kamer, ja. En dit maar net in de kamer? Dit al hier net, nee. Ja, net? Op een gegeven moment zei de vrouw, ik eruit tot het spul eruit. Nou, toen had ik het hier maar gebracht. Ja, dat wie een makkelijke keus? Jawel, want ik zei het zelf, ik wil ook omdat het net al hier in huis komt. Het is net echt heel gezellig in huis, hoor. Nou, ik kan er wel van genieten, maar jij elke niet net. Nee. Dat het de groene beest zo heet. Omdat heel veel groen is. Ja, dat is een goed toen uitdacht. Ja. Er is groen gras, er zijn groene planten, de bladeren van de boom zijn groen, de muren binnen zijn groen.
Er is heel veel groen. Ik weet zelfs haast niet meer wat er allemaal groen is. Hé, hij eet mijn brokjes op maar mijn vingers. Vies het leuk dat dit nou een beetje zo is, maar een heel soort green erbij? Ja, want mijn lievelingskleur is het ook. Waarom is dat zo bijzonder hier? Nou, ik denk dat de best is voor de gers en de bjem. Maar voor u is ik de dieren en het lekker boeten wezen. En dingen al hier herbroeken. En we broeken ik goedkope materialen, waar ben ik mijn badje kennen. Dat is bij ons meer het groene. En hoe origineel ben je met dit idee? Wij menen dat wij de eerste BSO in Friesland binnen, maar dat mag ik nog wel uitzieken. Waarom is het je zo leuk? Omdat er zijn leuke dingen en er zijn konijntjes. En het zijn een buis waar je op kan zitten. Heel veel dingen. En heel veel. En er is ook een zandbak. En is het ook leuk dat het boeten is? Ja, dat is leuk. En waarom is het nou juist boeten zo leuk? Kun je toch mij dat uitlezen? Nou, want dan is het veel gezelliger en veel ruimte. Dus dan kunnen we leuke dingen doen. En dan is het meer leuker om leuke dingen te doen.